Leo, goedemiddag. Achiel. Een bloemetje. Wat een aangename verrassing. Bijna 30 jaar weerman voor L1 en zijn voorgangers. Oh ja. Dankjewel. Zullen we even een wandelingetje maken? Uitstekend plan. Pak even de jas. Joe. Dit is de Kunderberg. Ja. Daar ligt Ubosberg. Daarachter ligt Heerlen. Achter de Kunderberg Heerlen, inderdaad. Ja. Hier heb je geregeld wel een weerfilmpje opgenomen, geloof ik. Ja, dit was wel een plek waar ik graag kwam. Wat is er nou de afgelopen 30 jaar, want zo lang heb je ongeveer het weer gedaan voor L1, veranderd in het weerbericht? Nou, laat ik het zo zeggen. Toen ik in 1997 begon, vroegen de mensen nog aan me van, wat krijgen we morgen voor weer? En tegenwoordig is het, hoe laat gaat het regenen? En valt er echt zoveel sneeuw? En wordt het echt zo warm? Iedereen zit op zijn buienradar te kijken. Precies. Kijk jij nou ook van of jouw weersvoorspelling is uitgekomen? Ja, tuurlijk. Het is wel een product, hè. En als het misgaat, ja, dan bal je wel. Oké, Leo, we lopen door, want Thijs Seelen die zit al op mij te wachten. Ja, oké. Ja, de Mussenberg dus. Daar moesten we naartoe. Het was even zoeken, maar we hebben hem gevonden. Daar staat hij. Goedemiddag. Ja. Voor jouw laatste bijdrage. Ja, lente, hè? Deze uitzending. Ja, dit is de lente. Eerste dag van de lente, kijk eens aan. Ja, bedankt. Wat is nou voor jou de lol van het weer voorspellen? Voorspellen, verwachten. Hè? Voorspellen doen we met een glazen bol, verwachten. En nu is het eigenlijk de uitdaging om mensen te informeren over de weersverwachting in Limburg. En dan, je hebt heel veel bronnen. Ik denk dat de mensen door de bomen het bos niet meer zien. Een beetje een houvast. Hoe is dat nou als weerman? Daar word je natuurlijk geregeld op aangesproken, of niet? Ja, natuurlijk zeggen, wanneer krijgen we beter weer of zo? Hè? Of hij ze niet beter weer kunnen bestellen, maar goed, het wordt een beetje bij je. Ja, vind je geen probleem? Nee, natuurlijk niet. Nee. Heb jij voor deze laatste keer nog een mooie weerspreuk voor ons, Thijs? Het waait nu heel hard. Ik weet niet of we aan de overkant een paar koeien zien. Ik zag ze van de week wel. Maar de beste windwijzer is de koe. Haar kont staat altijd naar de wind toe. Nou, met die spreuk nemen wij afscheid van jou bij TV. Dankjewel, Thijs. Hoi, Johan. Hoi.